Hij is groot zijn nederigheid. En hij zal voor altijd als koning regeren over de nakomelingen van Jacob. Zijn koninkrijk zal nooit eindigen, Lucas 10 vers 33. Vrede zij met jullie, dierbare vrienden van de Heer Jezus Christus. Elke keer dat we de maand december ingaan, de maand Kerstmis, moeten we willen zien wie Jezus is totdat zijn aanwezigheid op deze aarde de wereld en de hemel doet schudden. In de lezing van vandaag zijn we getuigen van de ware identiteit van Jezus in deze wereld. Toen de aartsengel Gabriel aan moeder Maria verscheen, legde hij de 4 identiteiten van Jezus uit. Voordat we het bestuderen, nodig ik de heer Christian Suharto van Internet Solution, Insel, uit om de lof van de prachtige familieidentiteit, Kezia, van de Ark van Liefde te vergezellen om de lof te uiten. De nacht is stil. De sterren schijnen. Er werd een stem gehoord. Breng goed nieuws. Jezus de Verlosser. Kom in Bethlehem. Jezus de Verlosser. Kom in Bethlehem. De nacht is stil. De Heer was verrast. Zie het grote licht. Hoor zelfs nieuws. Jezus de Verlosser. Kom in Bethlehem. Jezus de Verlosser. Kwam in Bethlehem. De 4 identiteiten van Jezus zijn. 1. Jezus is God, de opperste schepper, die mens werd. Hij wordt de enige Zoon van de Vader genoemd, vol van genade en waarheid. Alle volgelingen van Jezus worden kinderen van God genoemd. In de context van goddelijkheid wil engel Gabriel stellen dat Jezus God is die als mens naar de aarde is gekomen. 2. Eeuwige koning. Toen hij Maria ontmoette, zei de engel Gabriel ook dat Jezus de eeuwige koning is. De koning die Gabriel bedoelt is een koning in spirituele zin, niet in politieke zin. De engel Gabriel zei ook dat Jezus de door God beloofde Messias is. 3. Heiligheid van Jezus. De engel Gabriel vertelde Maria dat het kind dat zij zal baren heilig is. Lucas 7 vers 35. De engel antwoordde Maria, de Heilige Geest zal over je komen en de kracht van de Allerhoogste God zal je overschaduwen, daarom zal het kind dat u zult baren heilig worden genoemd. Dat Jezus geen kind is, geboren uit een man-vrouw relatie. 4. Jezus werd geboren vanwege Gods wil. Door Maria kwam God naar de wereld in de vorm van Jezus Christus. Alleen God kan de redder van de mensheid zijn en alle zonden van de wereld wegnemen. Laten we dit jaar, in het momentum van Kerstmis, geloven in Jezus Christus, de rechtvaardige koningin, die voor ons, jou en mij, zal komen. Amen. De inspiratie van vandaag, door de 4 identiteiten van Jezus, moeten we met heel ons hart in hem geloven. Bawa kabar senang di sujud selamat datang di Bethlehem di sujud selamat datang di besar dengan wadah